Hans Thema concert pakken we bijna elk jaar gewoon een weekje rust, maar dat is nu toch wel een beetje uit de hand aan het lopen. We gaan een stuk You Can Stop the Beat allemaal afzonderlijk spelen en filmen en nadien gaan we dat allemaal samenzetten tot één mooi tof filmpje met goede geluidskwaliteit. Wat is de bedoeling? Iedereen kan de partituur downloaden op Google Drive van You Can Stop the Beat. 2. We hebben Martijn al aan het werk gezet, die heeft al heel het stuk gedirigeerd, dus luister en kijk eens naar de opname van het stuk. Derde stap, pak je instrument, goed ontsmetten, dat moet altijd tegenwoordig met corona, en oefen dan het stuk terwijl je naar het stuk luistert met de opname. Dus zet de opname op en probeer je eigen partij te oefenen terwijl je daar al de rest kan horen. Natuurlijk mag je ook eerst traken oefenen, enkel je eigen partij, zonder al direct in tempo te spelen met al de rest. En als je dan klaar bent en je eigen partij goed kan spelen, met het orkest erbij in de achtergrond, dan is het tijd om te gaan opnemen. Dus zoek iemand, er is normaal gezien wel volk thuis om een camera te vast te houden. Zie dat iedereen in huis stil is en dan zijn we klaar om op te nemen. Zie dat je oortjes hebt, dan kan je nog altijd naar de opname luisteren, maar je mag dan natuurlijk niet opzetten zonder oortjes. Dus een koptelefoon of oortjes, steek ze in, zet het opname op play en dan ga je je partij inspelen. Zie dat iedereen in huis ook mooi stil is en zie dat jij ook prachtige kledij aan hebt van de jeugd. Muziekkamp t-shirts, de gewone t-shirts of een pull, maakt niet uit. Maar iedereen moet wel een t-shirt of pull van de jeugd hebben. Oké? Okay? Hopelijk gaat dat goed lukken en het resultaat zien we nog wel binnenkort. Ik ga eerst een reetje maken, want zo ga ik er niet verder uit krijgen.